komt er nog een mannetje daar binnen doorzeilen die op het ogenblik op de vierde positie zit. De man die in ieder geval de snelste benen vandaag had, kwam uit Lichtenvoorde. En dat is Jan Terroos, denk ik. Inderdaad, die heeft de snelste benen vandaag hier in de finale. Dan krijgen we nog een aanvaller. De 105. Gaat hij het nog proberen of komt hij tekort? Nou, ik weet het niet. Dat is voor de jury. Ja, en dan gaat de brood dus. Nou, die hebben we wel nodig, want honger krijgen we wel een beetje, dus dat is niet zo verkeerd. Hoofdklasse 8 en 9-jarige met Jelle Bokkerman. Wessel van Dijk, Marijn Kenter, Bernd van Kuik, Erik Peters, Boven Burgsteden, Colin Broester en Odin Verhoogd. En we zien in ieder geval Wessel van Dijk de koppositie in heeft genomen. Met op een tweede positie dacht ik dat het Marijn Kenter was. Derde positie was even kijken, dat moet dan Boven Burgsteden zijn of inderdaad op een derde positie. Doe nog hoofdklasse. 201 en ja, Brent van de Kuik op een tweede positie. Gaat Boda nog route in tegenhouden door Brent. Ja, komt daar mooi binnen door. En steek hem zo eventjes, ze maakt nog een paar hele goede metertjes. En weet zo Brent even terug te verwijzen naar een derde positie. Maar dan moet Brent niet nog uitkijken. Want ook zijn derde positie komt in het geding. En daar komt hij aan hoor, de 372. Jelle Bokkerman, die gaat nog naar een derde positie. Maar de ritwinst gaat in ieder geval naar Wessel van Dijk.